Hey boogschutter, leuk dat je kijkt naar een video van Passie Vertadeld. Dit is een algemene video, een tijdloos bericht. Op het moment dat je deze video treft, zit er een berichtje in voor jou. Laten we eens gaan kijken wat ik voor jou mag doorgeven. Ik ga dit keer alleen orakel leggen, dus geen tarot. Check voor de tarot reading even de Facebookpagina. Uiteraard ook natuurlijk de video's op dit kanaal. En laten we gewoon lekker beginnen. Voor de boogschutter spirit. Ik mag het doorgeven aan de boogschutter uit dit deel. De boogschutter. Doelgerichtheid. Wees duidelijk en doortastend. Concentreer je op wat je echt wilt en durf vragen te stellen aan het universum. Geen twijfelachtige acties. Twijfels gaan je niet vooruit brengen. Dat zorgt juist voor tegenwerking. Krijg helder waar je naartoe wilt. Welke kant je op wilt gaan. Heiligdom. Trek je even terug uit de wereld. Breng meer tijd alleen door, mediteer of ga in retreat. De beste ideeën krijg je als je alleen bent. Dat is het beste moment om te luisteren naar je intuïtie. Tijdens meditatie kun je ook inzichten krijgen. Inzichten die jou verder helpen op je pad. Die jouw doelgerichtheid kunnen bieden. Kracht. Deze uitdaging maakt je sterker. Je zult de andere kant bereiken. Zoek de geschenken in deze situatie. Haal ook je kracht uit je twijfels. Want je weet het juiste antwoord al. Je weet eigenlijk al heel veel. Maar ego zorgt ervoor dat je in angst valt. Dat je gaat twijfelen. Je weet heel goed waaraan je twijfelt. En je weet ook heel goed waar je angsten zijn. Haal daar je kracht uit. Wacht even. Hier hoef ik eigenlijk niet bang om te zijn. Bewustwording. Intuïtie. Luister naar het gefluister van je hart. Gebruik waarzeggerij om beslissingen te nemen. Vertrouw op je intuïtie. Altijd. Het wil duidelijkheid met jou scheppen. Het wil in contact komen met jou. Weiger het niet. Misschien heb je lang niet echt goed naar jezelf geluisterd. En wordt het nu eens tijd om eens echt goed te gaan kijken. Knopen doorhakken, keuzes maken, opruimen. Spirit uit dit deck voor de boogschutter, wat mag ik doorgeven? Magische poort. Het vraagt moed en vertrouwen om de stap in het onbekende te wagen. Maar het geeft ook de grootste voldoening. Je moet nu zonder omzien moedig de eerste stap zetten.
Beslissingen maken. Niet langer twijfelen. Doorzetten. Nu is het moment om door te zetten. Nieuw begin. De peettante van Elve kondigt het nieuws aan dat er een baby of idee geboren wordt. Bescherm en koester je plannen als een baby. Ga niet klakkeloos aan iedereen vertellen wat je van plan bent. Hoe je dingen wil aanpakken, wat je ervoor moet doen. Als je mooie ideeën hebt, hou ze voor jezelf. Het negatieve oog van een ander kan heel jouw plan in de war gooien. Dus wees bewust met wie je je ideeën deelt. Koester jouw plannen dus als een baby. Reis. Bereid je voor op het maken van een reis. Het kan een geplande of onverwachte reis zijn. Hoe dan ook, wees er klaar voor. Pak je paspoort maar in. Uiteraard kan dit betekenen vakantie. Of natuurlijk ja, de reis. Maar dit kan ook betekenen de innerlijke reis. Pak je koffers maar vast in. En ga naar binnen. Luister naar je intuïtie, zodat je weet welke kant je op moet. Hoop. Er is altijd hoop. Zelfs als we denken van niet. Optimisme kan helpen om negatieve situaties te veranderen in iets positiefs. Hoop doet leven. Hoop brengt licht aan het eind van de tunnel. Verleiding. Ontken je dat je ongezonde gewoonten hebt die je een schuldgevoel geven? Deze elf vertelt je dat je de kracht hebt om de verleiding hoe dan ook te weerstaan. Dit kunnen heel veel dingen zijn. Dit kan negatief denken zijn. Dit kan zijn het kopen van spullen, het gebruiken van alcohol of drugs of iets. Misschien junkfood. Veel dingen die je niet moet eten, waarvan je weet van nee, ik moet echt meer vitamines gaan eten. Ga de vitamines eten. Tekens uit de natuur. Sta elke dag stil bij de tekens die de natuur je geeft. De natuur vertelt je altijd iets. Je moet alleen je hart en geest ervoor openstellen. Dieren komen met boodschappen naar je toe, als je daarvoor openstelt. Kijk eens naar maanstanden. Hoe de cyclus van de maan werkt. Innerlijk kind. De elf van plezier herinnert je eraan om je innerlijk kind te omarmen. Spelen houdt ons jong. Doe eens iets geks en plezierigs, maar blijf vooral voorzichtig. Op het moment dat jij je innerlijk kind gaat vrijlaten, kan het helen. Die heling heb je weer nodig voor je ontwikkeling. Ik denk dat ik mag doorgeven aan mijn boodschappen. Is er meer wat ik mag doorgeven aan de boodschappen? Jazeker. Luister naar je intuïtie. De boodschappen uit het universum worden op perfecte wijze door jouw lichaam ontvangen. Je bent dus niet gek aan het worden. Geloof. Jouw intuïtie. Zing en dans. Breng jezelf tot uitdrukking en schud je spirituele zintuigen wakker door de magische krachten van muziek en dans. Laat dat innerlijke kind naar buiten. Maak jezelf vrij van gehechtheden. De tijd is aangebroken dat je je oude gedrag dat jou blokkeert bij het vervullen van je hartewens loslaat. Vraag aartsengel Raphaël maar om je hiermee te helpen. Engelen hebben altijd jouw toestemming nodig. Ze zullen zich nooit zomaar met jouw vrije wil bemoeien. Roep ze aan als je wil dat ze je helpen. Kristallen.
De energieën van kristallen zullen je ondersteunen en helpen in je huidige situatie. Zelf werk ik graag met kristallen. Ik zet ze vaak in. Ze kunnen je helpen met keuzes maken, bescherming bieden. Ze kunnen je helpen om je terug in je kracht te komen, of je innerlijke kind te helen. Emotionele hooggevoeligheid. Eer en respecteer je hooggevoeligheid, want het is een geschenk voor ons allemaal. Je kan er zelfs mensen mee helpen, als je weet hoe je ermee om moet gaan. Integriteit. Breng in al je handelingen één lijn aan, zodat zij in overeenstemming zijn met je eigen waarden en je innerlijke wetenschap van wat goed voor jezelf is. Jouw lichaam geeft dingen op perfecte wijze aan. Jouw lichaam geeft aan als je moe bent. Je lichaam geeft aan als je tijd voor jezelf nodig hebt. Jouw lichaam is je vervoersmiddel. En net als een auto gaan ook de lampjes branden als je moet tanken. En gaan ook de lampjes branden als er iets niet goed is. Of hoor je ook aan je auto dat er misschien iets mis is. Luister goed naar je lichaam. Spirit, dit deck, wat mag ik doen? Even. Dit zijn positieve affirmaties. Gebruik deze. Spreek ze geregeld uit voor het gewenste positieve effect. Voor de boze voor de spirit, wat mag ik doorgeven uit dit deck? Is er meer? Eens kijken. Ik ontdek de diepere betekenis van moeilijke situaties en ervaar persoonlijke groei. De maancyclus. Ga aan de slag met die tekens uit de natuur. Als ik alles loslaat en opensta voor elke mogelijke uitkomst, kan het universum voor mij gaan werken. Loslaten van verlangens, van wensen, maar openstaan om te ontvangen. Als ik vertrouwen heb in het universum, zal ik innerlijke vrede ervaren. De sleutel tot gebed is het loslaten van verlangens en wensen. Ik ervaar innerlijke vrede als ik afgestemd ben op de liefde van het universum. Liefde voedt mijn dromen. Obstakels zijn omleidingen in de juiste richting. Obstakels zijn goddelijke tussenkomsten. Bekijk ze niet als obstakel, maar bekijk ze als een positief iets. Bekijk ze als een tussenkomst, want op dat moment ben je misschien wel iets beschermd voor iets wat je helemaal niet aan had zien komen. Als ik steun op zekerheid en vertrouwen, kijk ik anders naar de wereld. Heling ontstaat als ik erken dat ik ook pijn mag ervaren. De energie volgt mijn aandacht. Nog berichtjes van je beschermengelen. Uit je plek voor de boogschutje, wat moet ik weggeven?
genezing. Ik, de engel van genezing, ben nu bij jou. Voel mijn aanwezigheid en mijn onwrikbare liefde voor jou. Ik hield al van je voor de tijd begon en zal altijd en eeuwig van je blijven houden. Aartsengel Sandalphon. Ik heb jouw roep om hulp gehoord. Je vraag zal binnenkort worden beantwoord. Vriendelijkheid. Een vriendelijk gebaar wakkert je geloof in de kracht van liefde weer aan. Vergeet niet vriendelijk te zijn voor jezelf. Het onbekende. Wees niet bang voor het onbekende. Dit is een periode van indringende verkenning en transformatie. Onbekend terrein leidt tot nieuwe horizonnen. Waarheid. De beste manier om de huidige situatie aan te pakken is gewoon de waarheid te vertellen. Anders dan je misschien denkt, zal niemand gekwetst zijn als je precies vertelt hoe je je voelt. Gewijde ruimte. Wij, je beschermengelen, omgeven je met smaragd, gouden en roze licht. Laat je zorgen en onzekerheden los en ga deze gewijde ruimte vol liefde en genezing binnen. Mindfulness. Wees je bewust van de gevoelens en behoeften van anderen. Iemand heeft jouw liefde nodig. Er is alleen maar een liefdevolle gedachte voor nodig. Wonder. Onze vleugels van licht omgeven jou en de mensen van wie je houdt. Deze huidige situatie wordt gestuurd door een hogere macht. Krachten van liefde zijn aan het werk. Alles zal goed komen. Goed, boogschutter. Dit was het voor jou. Check even de Facebookpagina, uiteraard het kanaal. Ik ben beschikbaar voor persoonlijke lezingen. Alle info vind je hieronder in de beschrijving. En hopelijk zie ik je bij de volgende video weer. Groetjes, doei!